Kom niet zo goed uit in beeld hoor. Nou, dat geeft niet. We zijn al helemaal live, maar dit is Koen Groen in Den Haag. Meneer, u ziet hier een enorme hoeveelheid statiegeld, blikjes en flesjes. Wat vindt u daarvan? Ik vind het een mooi beeld, maar zoals ik net al zei, ik vind het niet volledig het verhaal wat er staat. Okay. Want per uur, daar moet je ook bij zeggen van waar, in welke oppervlakte. Ja. Nou, over het algemeen is het uitgerekend dat er zo'n 50 miljoen blikjes en flesjes in het milieu terechtkomen elk jaar weer in Nederland alleen al. En dan is dit een reductie, zeg maar. Dus op die cijfers is het gebaseerd. Maar even heel kort door de bocht, zou u voor of tegen statiegeld zijn? Zonder meer. Zonder meer? Ja, absoluut. Nou, dank u wel. Want wat mij opvalt, en misschien komt dat niet verder in die interview. Ik woon zelf in Culemborg en ik loop of wandel of fiets vaak naar Beuzichem. Ja. Dat is een route die door veel scholieren genomen wordt. Ja. En daar haal ik de helft wat hier ligt, kan ik in 3 kilometer kan ik ophalen. En daar erg ik me altijd bont en blauw aan. Nou, dank u vriendelijk voor uw tijd. Dit komt op www.koengroen.nl. Ik hoop dat u het doorzegt. Wij zijn voor statiegeld. En dan zie ik u wel in het volgende filmpje. Ik ben er zeker voor. Oké, dank u wel. Okay. Tot ziens.